Ja. Ja, ik zit hier natuurlijk met een bezwoerd gemoed. Ontzettend lastig. Zit ik hier bij de BCL, bij het feest van 5 keer 11 jaar. En ik moet natuurlijk bij mijn meisjes zien, zusteren. Bij de graasboerinnen. De nieuwe graasboerin komt er en wij moeten die nu installeren. Dat is natuurlijk wat ik ook ontzettend met gezeten heb. En ik heb hier even bij me die de hoogste vastelavondsprijs net gekregen heeft. En die eigenlijk mij dat excuus wilt verschaffen van u wilt uitleggen hoe vuur dat ik die zusteren doe bij de zitting van de graasburgers bij. Lex, vertel eens. Dit is hem. Dit is hem. De medaille die hier bij de carnavalist. Die ik net van Ogge, ja wat ziet je eigenlijk bij gewoon de burgemeester? Ja, toch wel. Ja. En de grote vriend van de graasburger. De grote vriend heb ik van de grote vriend van de graasburger gekregen. Ja, sorry dat we er niet bij kunnen zien. Een Fontje is er zeker weer bij. Zeker. En dan duidt er ook gezien echt als Dans Marietje weer. Ja. Met Majo. Met Majo. Ja. Maar nu gaan we samen liedjes zingen. Ja. Speciaal voor de nieuwe graasboerin. Ja? Is die al bekend of nog niet? Nee, die zal nu net bekend gewoon meuren. Dus, voor de nieuwe graasboerin. Kom los nou het zuur gewoon. Hoe vast te loven is ons stom. Hier ben ik geboren. Gelukkig geboren. Gewoon weer, maar kom ook altijd weer. Druk nooit een stedje van plezier. Ik ga ook zuster zien. Dat is zuster. Dat is zuster. Veel plezier, graasboerinnen. Dag meisjes. Hoi.